Het is de omwenners al jaren een toren in het erg. De tastoon van de Fwijingawei in Kolmerpomp. Daarom gaan inwoners van het dorp de oranje tijd handtekens samelen. Ze willen de gemeente ervan uitzoeken dat er wat onder de dik gebeuren moet. De problemen zijn hoofdzakelijk de verzakkingen in de dik en de snelheid van het verkeer. Het is een lange ruchte trog in de dik. En er komt een protest zwierverkeer langs. Het gedreun van zwierverkeer, ja, dat dreunt echt in alle huizen terug. De glazen die stond te rinkelen in de kasten. Dwarsbelang Kolmerpomp ziet het de kwestie al jaren bij de gemeente op agenda te krijgen. Onder andere troch de gemeentelijke werindeling is dat ontnota zonder succes. Het dorp viel hem een beetje in de steek litten. Bij Wijnje zit ik letterlijk een beetje onderaan. Nou ja, het grote yield dat bloot een beetje in de centrale plakken als Kalm en dak omheen. En Kolmerpomp, ja, als er nou wat oer is, dan kent deze kant misschien wel uit. Maar we willen net vergeten worden. Wethouder Pietje de Graaf van Waad-Eerst-Friesland nam het boek met handtekens tongens die in ontvangst. Neffens de Graaf zullen de komende tijd together met het dorp zocht worden naar een goede en passende oplossing. Wij nemen het mee in ons besluit over de beheersplannen en dergelijke. En ik ga thuis zijn dat we voor de zomervakantie weer met hun om tafel gaan om te zien hoe we het proces ingaan zullen. En wanneer we de plannen doen en wanneer we uitvoeren zullen. Hoe wat er krijgt met de Fwijingawei gebeuren moet, wordt nog druk online. Maar de werkgroep had likwijls al wel wat ideeën betocht. We willen graag dat die dik wat sneller wordt op een protte plakken. Dat het verkeer wat minder oerzicht had van begin tot eind van er komt niks aan, dus we kunnen maar gas gaan. Nee, het moet wat smoeker worden, er moet wat meer kronkels in komen. Alles meenemen, niet een keer. Een herinrichting van de waai, dat is het plan.